afgesloten met... Ja.
Mooi. Oh, Jonah! Let me show you, brother. Come on, Bill. Come on. Dat was voorgesteld voor jou, weet ik. Bro, it was 2 dagen stuurpijn. Bro, it was 20 meters of big and then to do 10 lunches per lunges week. and then 5 squat jumps and then 20 meters back for 15 minutes. We came up on the air of playing football. Ik heb elke dag mee. Zo, dat is een stap tegen. Let's go, let's go! Come on, go, go, go! Hey, run! Run, Sawa! Oké, maak even een tweetal! Maak even een tweetal!
It's horrible stuff you don't want to be touching. Turns your hands white. Come on!
Jarenlang zitten. Kijk eens. Jij weet niet eens waar de gym is als je nu vandaan bent. Oh, good morning, boss. How are you? Ronald, Okay. you think No. Got to, got a couple of new balls? yeah. I think we should have a coach just play. I think it's harder for us personal trainers to grow the holiday. And yeah, because our income dropped. But I was yes, some other clients now, there's no one that's excited to go to the gym. So I think everyone is waiting to see what happens. The gym's open. And yeah, Just wondering if we've got a black mark. Yeah, that should be nice. some are away, some still want to get involved. So we wait and see. I said to people, I think after September, I think everything will sort of know normal is. You know what I mean? Now, of course, everything is so all over the show. I think after September, when everything is back on holiday, Goedemorgen. Nee, nee. implemented. Staat het op niet. Was also with the rugby, Ga ik even of weg. course, Ik that's hoor going niet. to finish in September. Push back. No, Kan ik op Instagram een foto die ik gewoon ga doen? Time I just said I was Dan just sta ik bij de microfoon. So that's also in September. So there's a lot happens happening. I know. I know. But there's nothing I can do now until the thing's finished. And also I think it's better not to separate it with everything I'm saying. I'm thinking of stopping. I stopped with Leiden. I made that decision I spoke to Case. And it was and I tried for 2 seasons. The guys wanted me to stay, but I was like, I love coaching rugby. I don't want to go there thinking. Phil, you don't know that I know I had expected that here after training. Yeah. Per jaar. Yeah, and sit. You know, everything is their way. Everyone else just keep quiet. Does anybody have a black permanent marker with them? Everything needs to be. This is how I do it. Anybody have a black permanent marker with them? I'm like, you can teach someone how to pass a ball in different ways. it's rugby. There's no one way of teaching how to catch a ball. So you just say, this is what we do. Like, I even use the example of what do you call skills? Catch and pass. Now I know what I'm doing, and I'll implement that. Different ways of knowing, and, whereby they're like, you do it. I want you to do catch and pass this way. And they're like, they don't like it that way. Yeah, so I stopped that. So now I'm just thinking of just. Also, I think I want my weekend. Yeah. Because I mean, my Saturdays was personal training from 9 until 12 to 1. Get into my car, drive to Leiden, wherever, the rugby, get home at 6. And you, any plans coming up? Yeah. Oh, where you guys going? Oh, nice. What? Jonathan, you cut your hair, son. You can put that in your hair too. Mikey! Hey, wat vind je daarvan als trainer van Is er alcohol?
Get to your head. Make it rain. Even gezweet, laatste kwartiertje. Not too much, not too much. So guys, you just do your hands and then just Your hands. go up on top of there for 2 minutes. Please. Hey guys, that's best 8:30. Come. Heel veel water bij me, dat is water. Yeah, I watch you. Ja, ja, dat kan. Ja, dat er genoeg zijn. Het is zuur als er niet genoeg is. Ik weet niet hoe het is. The respect's just gone. It's gone. No, you're paying me. You're on now. Goedemorgen, dames en heren rugbyers. Ja, zo goed, kunnen we. Nee, Zo, even uitzweten. Bijzonder moment om jullie aan het eind van dit seizoen en een groot aantal van jullie op het eind van je economie. Ja. Mark, watch that, because if you sit on it, it'll fall on the floor, mate. Hij staat al op film. Wie is dit? Phil en ik gaan, heb ik nog geluid? Phil en ik gaan een paar dingen tegen jullie zeggen. Maar ja, voor een aantal van jullie zit het er nu op. Die zijn begonnen allemaal als cup, denk ik, hier op de Academy. En na 4, 5, misschien een enkeling 6 jaar zit het erop. Je komt nou een beetje in de leeftijd van de oudste jeugd in het voorkwartaal van het dame- of heren-rugby. Maar je bent er nog niet helemaal. Jullie hebben veel geleerd, vooral natuurlijk als rugbyspeler. En wat we net ook weer tegen elkaar zeggen, jullie hebben ook ontzettend veel lol gehad met elkaar. Elkaar de tent uitgevochten en leuke dingen met elkaar gedaan. En nou, een geweldige periode. Ja, oh ja. Ik onderbreek nog even met een praktische tip. Ik weet niet of jullie allemaal je telefoon op zak hebben, maar weten jullie ouders dat dit gestreamd wordt en dat ze nu mee kunnen kijken? Of is het voor jullie belangrijker dat ze niet kijken? Mom, get the camera! Jullie hebben natuurlijk een heleboel over rugby geleerd. Maar ik denk dat jullie ook hele andere dingen geleerd hebben deze jaren. En laten we het even bij de sport houden. Je hebt waarschijnlijk gezien dat discipline soms heel moeilijk is, maar wel echt nodig is om het beste uit jezelf als sporter, maar misschien ook wel als mens te halen.
Op je club heb je al geleerd dat respect voor je tegenstander en respect voor de scheidsrechter belangrijk is. En dat je dat ook moet tonen. Maar ik ben ervan overtuigd dat jullie in deze periode ook heel veel respect hebben opgebouwd voor de staf en wat jullie voor hen geleerd hebben. Technisch directeur Phil en jullie trainercoaches Frank, Ronald en Fiets en anderen in de eerste jaren misschien. En zo denk ik ook dat jullie, laat ik zo zeggen, dat respect voor die trainers en coaches, nou, dat zou je misschien nu met een mooi applaus aan ze kunnen uitdragen. Ik hoop dat jullie ook respect hebben gekregen voor al die vrijwilligers die soms onzichtbaar achter de schermen voor jullie dit hebben mogelijk gemaakt. Een aantal zijn er nu vandaag hier, maar er zijn ook een heleboel niet zichtbaar. En ik denk dat het heel belangrijk is omdat jullie je realiseren dat dat niet vanzelfsprekend is. Mensen doen dat allemaal naast hun gewone werk erbij om dit voor jullie mogelijk te maken. En dat is denk ik ook een ding wat jullie in de loop van je rugbycarrière goed moet realiseren. Bij je club, ook als je in een nationaal team komt. Er zijn namelijk heel veel mensen onzichtbaar die dit ook voor jullie mogelijk maken. Beschouw dat niet als for granted, dat hoort er helemaal bij, dat is vanzelfsprekend. Waardeer het en toon je respect daarvoor. Jullie zijn ongetwijfeld ook allemaal kameraden van elkaar geworden. Dat straalde er vanaf, iedere keer weer. En ook vandaag, de laatste dag, je ziet dat. En kameraadschap is in de rugbysport heel erg belangrijk. Je merkt het in je team. Rugby is een ding dat verbindt. Je wordt kameraad over de hele wereld. En ik kan je vertellen, rugby is echt een paspoort op de wereld. Waar in de wereld je op vakantie ook bent of voor je werk, of je verdwaalt, als je vraagt, hoort dat iemand rugbyer is, of contact, vertrouwen, relatie, dan heb je warmte over de hele wereld. Dat is echt iets heel bijzonders. En ik denk dat je dat, nou het is misschien moeilijk je te realiseren, maar een oude vent als ik vind dat nog elke dag heel bijzonder. Als ik op vakantie in Dublin of in Parijs of waar ik waar kom of in Canada en ik vraag me waar zit hier de rugbyclub en ik kom mensen tegen, dan voel ik me helemaal thuis. Rugby is zo verbindend, zoveel kameraadschap, dat is echt ongelooflijk. Ik denk dus dat discipline, respect en kameraadschap waarden zijn die bij onze sport horen en niet alleen omdat de sportbond dat graag roept, maar omdat je dat je hele leven zult gaan waarderen. Wees daar blij mee, draag dat uit en gedraag je conform. Als bewijs voor jullie deelname en wat jullie hier geleerd hebben, krijgen jullie nu een getuigschrift allemaal. En Phil zal die persoonlijk uitreiken. Okay, guys. Yeah, we've got to the stage where obviously some of you are leaving us, and some of us I'll be crying over, and some of you I'll be laughing over. So, yeah, Tim, yeah. We're happy Sammy's leaving. Sammy is always a bit weird. They wanted me to stand over here for the camera because I've got a face for radio. That wasn't very funny. Thanks, Sam. Just wait while your thing comes up here. Yeah, so we've got some certificates to sort of prove that you've done some academy training and stuff. Some of you have done more academy training than others. Some of you need your hair cut. Hey, and some of you are not believing you, and we probably like you to. Ronan, Coble, leaving for pastures new. Are you going to France? Are you going wherever you're going? Who cares? Nobody? The highlight for me of Ronan's academy training is his handball skills and the cat in goals in handball. Congratulations, Ronan. Cheers, Irene. Next one, I don't really know what to say about Quinn because he's just like a bit of an enigma. He's spoken to me 3 times in the whole of the
time that he's been here, so sometimes he turns up, sometimes he doesn't bother and not there. But he's going to turn out into an okay rugby player, I think, in the end of things. He's a big, strong boy and he's got a nice big quiff, so he'll be okay. So he'll be on all the pamphlets for Dioc from now on, won't he? So good stuff, man. Thank you. I was really looking forward to this. Mark, what can I say? After seeing his new training shoes yesterday and having to put my sunglasses on because they were glinting off the thing. Little Prince loves his profiteers in the morning. Can't get up and make him himself, but he loves his profiteers in the morning and his little coffees. So here's to more times in bed and profiteers for you, Mark. Finished. Love you loads. Another dark horse, Mad Obber. Hey, another one that's spoken to me actually once in the whole of the time that I've actually been here in the 3 years, unless I've gone up and abused him, and then he's had to speak to me somewhere along the line. I think he's actually growing. Actually, he's nearly got a muscle now, so he should be okay. When he goes into senior rugby, he'll be okay from there. Well done, Ob. Cheers, man. Really hurt you, I've got a muscle. There are various ghost players in this little group of players, and another quiet, silent, bad haircut, bad old black's top. But, you know, you'd take him home to meet your mum, wouldn't you? Honestly. Bram, congratulations, mate. Sam, you would. So, talking about players of leisure, obviously somebody's been sat in his back garden for the last 6 weeks, soaking the sun up. Well, yeah, 6 months probably. And yeah, Too Tall Sam Pronk, well done, mates. With your new boots on as well, everything. He's pretending he's going to play next week. So, wearing the softest Scotland top in the history of mankind, with the gayest boots on that anybody could ever think of. Whoever thought that green and yellow boots went together is really not playing the game, are they really? Will they offer car boot sale then? Yeah. Cheapos? Good. Tim, congratulations, mates. Great effort. Well done, mate. Cool. Fashionista. Yeah, talking of fashionistas, Tim. What can I say? Fashionably late every training session. Fashionably late. It makes his grand entrance, comes in at the last thing. After he's swerved round Tom a couple of times and whatever. Thinks he can play basketball. Thinks he can do all sorts of things, but I'm sure he will be doing lots of good things in the future. Well done, mate, Tim. And the worst haircut of the evening. And the fashion victim. Turquoise and mustard really don't go with purple. And your tan and your bad haircut. But great rugby player and looking to go abroad and play and do all sorts of great exciting things. Sammy, well done, mate. Always a pleasure. Why have I got breathless? Why have I got breathless? You're not sure if you're staying? Well, I'm putting it back there because you're definitely staying. Well, I'll give it you, but if you're not definite, my favourite academy leaver, you better not be leaving, or else you'll be one of them. Right, up it.
Yeah, what can I say about Breccia? Cycles through rain, shine, storm, bridges up, everything, and comes just to go to the gym. Must have been to every single training session ever since we've started, and hardly missed a thing there. Keeps beating the crap out of all the boys, which is quite funny to watch. And well done, Breck, on your international debut, and many more to come. And you're still not leaving. That concludes my little part of it. What I do want to say, guys, is congratulations. You've really sort of come up in level as far as from the last couple of 3 years when we've been working with you. Great credit to your coaching staff that's worked with you as well, and all the effort that you put in, you will find the benefit later on as you go through there. I wish you every success in what you're doing, and hope you'll come back and visit us soon. Cheers. Jullie gaan natuurlijk allemaal verder op je club. Misschien dat een enkeling van jullie zegt, ik ga studeren, ik ga bij studentenclub spelen. Wie gaan er naar het NTC toe? Tim? En we gaan een paar naar Frankrijk hoor ik, of naar het buitenland? Ik denk dat het belangrijk is om je te realiseren als je de top van rugby wil bereiken, of in het Nederlands niveau om te beginnen de eerste klasse wil bereiken, laat het dan niet de komende jaren bij 1 of 2 trainingen op de club. Maar zorg dat je die extra effort blijft doen. Degenen die naar het NTC gaan, die gaan dat sowieso doen. Maar voor de anderen is dat toch iets om over te overdenken. En ik wil daarom ook iets vertellen over het Senior Academy programma wat we gaan starten. Want eigenlijk is het Nederlandse pathway naar de top, daar zit er echt een gat in. Als je van het Academy programma afkomt, wat we nu voor het Junior Academy programma noemen, dan is het voor een enkeling mogelijk om in één keer de sprong naar het NTC te maken. Maar heel veel rukkers groeien eigenlijk in de jaren dat ze 17, 18 zijn, groeien nog door en die kunnen als ze flink blijven trainen, daarna alsnog een stap naar boven maken. En als je het zou laten bij die 1 of 2 trainingen in de week bij je club, dan verlies je eigenlijk die investering die je er deze jaren ingestopt hebt met hard werken. Die verlies je. Je houdt het niet bij als je een beetje laat aansloffen. Dus we willen heel dringend een beroep op jullie doen en denk na, hoe kan ik, als ik door wil naar de top van rugby, hoe kan ik dat dan het beste investeren in mijn eigen toekomst. En het senior programma gaat in heel Nederland op 3 plekken plaatsvinden voor de oudere jeugd van 17 tot 21 die niet meer op school zit. En we zullen dat op 3 plekken doen, onder andere hier in deze regio. En dat komt dus ook net als deze academy naast je clubtrainingen. En het zal met een set goede coaches uiteraard plaatsvinden. Je komt daar ook weer andere spelers tegen. We verwachten ook nogal wat studenten die wat later met rugby begonnen zijn, dat die daarin zullen gaan meedoen. Dus we weten nog niet precies op welke locaties we het precies gaan doen. We zullen 1 training proberen hier op het Laan van Poot te doen en te combineren met de oudste groep van de Junior Academy. Dat geeft hen ook weer, dus voor degenen die blijven, dat geeft jullie hier ook nog weer een extra inspirerende trainingsdag op vrijdag met oudere spelers. En de andere trainingen weten we nog niet waar we dat gaan doen. Het hangt er vanaf waar de meeste inschrijvingen vandaan komen. Dat zal ergens midden in de provincie zijn, vermoedelijk in Leiden en of Delft. We willen dat hard aanraden en er is veel intussen verdwenen. Ik zal me hier nog even op aanvullen. En dus denk erover na. Ik kan me ook voorstellen dat je daar met de trainercoach van je club over wil overleggen. Van wat is nou wijsheid? Of dat je nog eens met veel erover wil praten. In augustus zal er meer bekend worden over het programma. Het zal ook bekend worden wat het gaat kosten. Maar ik wil er graag aanbevelen dat je daar goed over nadenkt in het kader van je rugby-toekomst. Phil, a few words about the Senior Academy program and the importance for these players. Yeah, the Senior Academy program is built to give you an extra training skill session. So if you're interested in going on and playing international rugby, senior rugby, etc., and being in the pathway still, you can't get to the NTC, you can't train more than twice a week with some of the clubs that the senior clubs sometimes don't do a great deal of training, and with the greatest respect to the clubs, some of the lower division sides, the level of the stuff that they're giving you is not quite
what's going to slog your boat so that you can make senior rugby. So it's there designed to fill that little gap in, because we keep losing lots and lots of players. We keep losing lots of players from sort of 18 through to 20 who get dispirited with all sorts of different things. But the regional competition this year, the under 18s, under 17s and under 16s regionals instead of the RDDs, should be an exciting little thing that we all want to try and get into and try and get to selected through to then to the national sides. And the senior academy is there to help that process as well. So there's 3 senior academies been mooted about at the moment, and we're very fortunate to get one. So if we get one and we don't support it, I suppose we'll lose it. And being as we've got the most players in the regions, I think we need to support it really, really well, because what we're going to try and do is try and get the Aeroclass coaches on board as well, so that we can get some coaching from different levels. And we're trying to get guest coaches in, and we'll try and get the highest level that we can possibly get in, so that you can keep the development that hopefully you've gained from the academy, and then move it onwards into your senior and your international stuff as well. Because there's lots of potential just on this concrete here. So, you know, it'd be sad if we lost half of it because we couldn't excite you anymore about your training or your coaching or senior rugby and stuff. Okay? Any questions about that? Because if you've got any questions, just come and ask us or just ring us or whatever. You don't need to sort of do it this very second. But think about it, and think about it really seriously, because it will be a really good programme. It'll be well organised. It'll be centrally located so that most people can get to it. And again, it'll have good coaching staff and good support. Okay? One last thing for me, the coaches decided that there would be just a little presentation from them, from their Leavers Academy Player of the Year, and from lots of different angles rather than just playing, specifically attendance, and so that counts you out, Mark, so you're all right. And so attendance, attitude in the gym, attitude out on the pitch, performance on the pitch, performance when we went to England, blah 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 blah. Did it all, has been an exemplary, probably the most professional out of the lot of us to get to go forward. And so the coaches have very kindly donated this really wonderful size 4 training ball with great inscribed pen and ink writing to Tim Dion. Even with his Scotland shirt on. I've got to put something on it as well. Abusive. Pleasure. I'll hand you back to Martin, thank you. Hoe het verder met jullie rugbyloopbaan gaat, is het dan heel spannend om af te wachten en van elkaar weet je ook niet wie komt waar. David Weersma van de allereerste lichting van deze Academy in 2008, die speelt nu op de hoogste divisie in Spanje. Een rugbyland dat net weer wat verder is dan Nederland, en die is een vaste waarde in oranje geworden. Dat kan jullie gebeuren als je doorzet op waar je mee bezig bent gegaan. En het is eigenlijk heel interessant om te weten van elkaar, hoe gaat het met hem en waar blijft hij, waar speelt hij, waar speelt zij en hoe gaat het met ze. Want David en ook Niels van der Ploeg, die een paar jaar later is begonnen, als oud-spelers van deze Academy hebben besloten is om een community te bouwen rondom de oud-spelers van de Academy. En die community zal onderdeel zijn van de vrienden van de Rugby Academy Zuidwest. En die zullen proberen met zoveel mogelijk oudspelers daar aan te verbinden. Een programma te maken van activiteiten waardoor je misschien 1 keer in het jaar samen gaat eten of met z'n allen naar een wedstrijd gaat kijken of andere contacten. Ze zullen een database bouwen met alle deelnemers daaraan, waarin je dus je schrijft waar je speelt en wat je club is en waar je zit. Je kunt elkaar volgen, het zal ook een
social media netwerk worden. Er komt dus een community voor oud-spelers. En de oud-spelers die zich aanmelden als lid van Vrienden van de Academy, die kunnen daar ook dus in participeren. Dus de bedoeling is dat er van elke generatie, elk jaar iemand, zeg maar een soort ambassadeur of aanvoerder of leider, vertegenwoordiger in een clubje van jaarvertegenwoordigers komt en die community gaat invullen, zodat er het leven iets is waar jullie allemaal bij willen blijven, tot ver over je nadagen van je rugbycarrière. Nou kost het lidmaatschap van de Vrienden van de Academy kost €25 per jaar. Daar ga je ook wat voor krijgen. Maar we hebben besloten als bestuur om degenen die nu vertrekken allemaal het eerste jaar gratis lid te maken. Dus jullie zullen je lidmaatschap allemaal thuis toegestuurd krijgen. En jullie zullen zien hoe David en Niels en waarschijnlijk ook iemand van jullie jaar gevraagd wordt om daarbij te komen. En dan voor alle jaargeneraties het programma te bouwen en contacten met elkaar op te bouwen. We hopen dat jullie daaraan willen bijdragen. Maar ik weet zeker dat met alle kameraadschap die de rugby nou eenmaal met zich meebrengt, dat jullie daar ook heel graag en heel geïnteresseerd in zullen participeren. Dus bij deze, de groep vertrekkers, lid van de Vrienden van de Academy en maak er gebruik van. Het gaat jullie goed. Oh ja, we gaan even een groepsfoto maken. Iedereen er klaar voor? Oh, die. Welke kamer? Ik heb niet alleen. Degene die weggaan, even op het veld waar ik heb niet gekeken naar de camera. Ja, maar dan wil je dus quick. En ik bekend is dat jij zit zo in de ja, erbij.